Welkom op deze stream. Wel heel gezellig. En we zijn samen mooi. Maar wie ben wij? Anna. Ik ben maar Anna. Anna get you. Oh. Anna is een game ik goed. Ik ben geen gangster. Maar Anna is nou weer voortgang. We hebben nou dit bij deze gast. Hoi gast. Dus nog iemand. Wosto. Even een leuk boordje dan op de mooie morgen. Jawel. Even een mooi boordje. Vallen gast. Dat was nou een keer mooi. Oh, dan zet ze hem gewoon mooi in het hoekje. Ja. Zet ze hem gewoon mooi in het hoekje. Trakuien 2 Anna's. Oh, mooi Spiley. Oké, dan weten we wie dat is. Wist wat wij goed kunnen bouwen? Ja, maar ik ben 14. Nou, dit keer wij het bouwen. Even een mooi plaatsje. Even een mooi plaatsje. Machine. Dit is de Notre Dame. We gaan even een plakje ziekje om het te bouwen. Hij is er zin in. Ja. Ja, nou kom. Ik hier ergens al een plakje voen. Dat wie daar, want dat wie een heel groot plot. Shit machine, hoe mooi. Zo, dit is al hier even plot maatje. Ja. Helaas ben je geen BM'kus. Meestal zet het altijd in de fik en dat snap ik nooit. Dan kun ik gewoon lekker handmatig doen. Maar wat even als plotmaatje. Want die maat die steen. Oh je hebt het naar iets. Maar de weetjes. Dat kun je hem echt bepalen. We hebben 3 soorten alarmen. En als er een alarm aangaat, dan komt er een weetje. Dus ik kan soms schrikken van een alarm. Dan ziet je iemand naast mij die vindt het heel leuk om mij te laten schrikken. Maar die doet dat dus even. Maar wat in eerst dit al is een plotmatje. Waarom mag ik zeker op God niet? Ja, dat is niet prong. Oh, dat weer prongelijk. Is het vorig jaar wel jet maar Notre Dame dat die weer affaked? Wist dat ze daar heel veel yield bij instoppen? Maar ja, wist. Siri, ik heb niks vregen. Siri, die weer al. Siri, ik kan niks zeggen. Oké, ik kan je vrij weg van versteren, maar hey, welke vibe, gullige gek. Wat ben ik hier? Wat dit? Nee. Wat wij gaan doen is even weer een mooie plaatsje, lidsje van Rotterdam, want dan moeten we het heel mooi gaan nabouwen. Sure, dat is een mooie plaats voor de zijkant. Ja, dat is juist het net, maar ik zie het wel. Oh, dat is jammer. Dat is het mooi, kregen in Discord. Dus dat gaan wij gezellig bouwen. Dus wat wij gaan ik denk dat deze stream wel mooi dit is wel wist je van? Hij stoot dien? En wie letterlijk gewoon een god. Ik wil een blokje erop plaatsen en nou zit er een god. Waarom een god? Ik wil gewoon lekker een Notre Dame bouwen. En dan mooi het net. Ik heb een alarm. Ik heb een alarm. Jongens, dus een weetje. Het eerste weetje. De Notre Dame is een kathedraal in Parijs. Mooi weetje, hè? We broeken deze mooie blok. Maar dan wat even shit wat grut genoeg is. Want hij moet aardig naar achteren. Ik denk dat het hier wel mooi is. En dan 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, en dan 1, 2, 3, en dan 1. Zoiets. Dan mooi hem helemaal proberen naar achteren te bouwen. Dus zoek maar 6 tot ongeveer hier. Maar ze helemaal naar achteren. Dan mooi dat proberen. Dan ga ik eens even proberen deze mooie voorkant te maken. 1, 2, 3. Wat ik hier goed tellen volgens mij. Hoop ik. Hoop ik tenminste. Ik ben wakker in Frankrijk West. Ik ben een keer naar Disneyland West. Cool. En ik mis een attractie. Dat hij nee, wacht even. Hij moet even invallen. Zie je? Ja, maar die zie je vullen. Zo. En ben een keer in Disneyland West. Alleen ik mis het wel. Want Disneyland is gewoon leuk. Disneyland vond ik altijd best wel vet. Gaat goed, hè? Ja. En dan 1, 2, 3 en dan poep. Ja! Mag ik nou het wetter heen bouwen? Ja, bouw maar lekker gewoon ontzetter.
bouw maar gewoon lekker door het wetter. Ik probeer hier die voorkant wat te mooi te zien. Want ik heb naast mij een hele mooie foto. Maar... Machine. Wow. Hij had er eerst een beetje op likkie. Hij had er sowieso wat op likkie. Maar... Machine. Tada! Wauw. Hij lukt ongeveer. Wauw. Als je probeer eens helemaal hier uit te bouwen. Want met hier van die groene... van die trappen, hè. Maak ze wegen ziekie. Want kind... Dat vind ik het gemene van deze Minecraft. Dat ik een beetje met ziekie, maar dat komt goed. Goed. Heeft er nog wat leuks te vertellen? Wat heeft deze week gedaan? Nou, ik had deze weekend net heel vol dingen. Het is Maar waanzin. ik haal... Ja. Ik ga kinderpostzegels. Kinderpostzegels. En lukte dat wat, maar de kinderpostzegels? Nou, heel veel het meest kan winnen net thuis. Oh, dat is wel jammer. Hoe laat wie is dan op pad? Nou, we winnen eerder uit. Oh, je bent jij eruit van squallen en toen moest hij je kinderpostzegels verkeerpen. En toen is er eigenlijk geen zin in stiekem. Nou, ik heb er wel zin in, maar... Het wie een beetje van mat dit. Ja. Oh. Wat is zo shit. Wow. Ik probeer hem echt een beetje uit te hollen, dit dwan. Want dit zijn twee grote toeren. Maar hij moet dus zo volle mogelijk proberen hem op te leaky. Ja. Dit is glas, mat dit weer. Ja, dan wordt het wel aardig wat. Zo, poep, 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 poep. Ik zeg poep, poep, poep. Oh, we hebben een feitje. We hebben een feitje. Vies interessant feitje. We hebben er een feitje. Het is een Rooms-Katholieke kerk. Die van de paus. Steeds bij de Notre Dame. Wist ik ons nog een oorlog West? Of net? Jawel. Jawel. Oh. Welk loon? Nee, Noorwegen. Oh, Noorwegen. Wie heeft een mooi loon? Ja. Gelukkig. Ik ben echt al... En vertel. Nou, die Ian Oelke, die is om Shin, die komt uit Noorwegen. Oh, dat is wel leuk. Ja. Ik hier de vorige livestream zei dat ik eigenlijk nog nooit verder wie West dan Spanje. Maar ik ben ook al in Frankrijk West en in Tsjechië. Dat is weer een fout van mij. Oeps. Maar we hebben aardig de voorkant hebben die een. Ja. Vind ik. Het is wel een beetje in je toon, maar dat maakt niks uit. We hebben hem mooi... Rotterdam is toch gries. Hij is aardig. Wacht even. Ik doe deze en... Doen we even een beetje breder. Hou, nee, ik probeer hem zo. Goed zo. Yes, hij doet het. Zo. Tada. Dan moeten we even die hele tjerken van de zijkant proberen dicht te maken. Ja. Dus dan moeten we dat lekker, want het is al eerst teamwork. En dan zit er echt nog eens op in de midden. Als je die toeren zijn waarmaken is. Nou, de toer. Hij is misschien minder heeg. Hij is misschien zo heeg of zo. Dus dat valt mij. Dat valt mij. Hoe heeg kunnen we dit maatje? Dan moet hij leger. Ja, dan moet hij zo wezen. Al had ik een bouw met een beetje heger. Zo. Aardig wat bouwen. Maar... Dat komt goed.
Maar, hier is toch wel zin om mij te bouwen? Jawel. Voel het jammer dat de eerste keer eigenlijk heel stiekem net trok on. Omdat dat... Ja, dat niet. Oh. Maar ja, Ik toen... hem samen, maar Edwin hier ik nu opjoen, dus dat is wel jammer. Ja, dat weer wel jammer. En ook was gezellig geleerd met mij. Ja, Dat is echt leuk. ja. Hoop ik. Hopelijk is het Ja. leuk. Oh, dat is nog maar die tour. Nou ja, volgens mij is het de zij-ingang, maar dat weet ik echt net. Shit. Zo. Maar wat vies van de nieuwe coronaregels? Of hij is net echt heel volle van mooi maken? Nee. Oh. Ik weet alleen dat er oren meten. Is het mooi? Ja, ongeveer. Dit is wel mooi. Maar ik probeer die mooie zietkant te maken. Nee, dit moet ik niet net slopen. Wat heb ik goed gedaan? Ja. Oh, wat is max je de ingang? Nice. Goed bezig. Sure. Ik heb Sanao. Maar wat ik goed. Ientwa. Ja. Hij doet het. Oh, dat is... Wist het waar nooit iemand. Oh, we hebben een feitje. De Notre Dame bestaat uit de leve vrouw. En dat is doeld op Maria, weet je wel? De Maria van Jezus. Hoi. Wat nou, maar ik doe niet door hier. Oh. Nou, straks 10. Oké, ik geef wel weer verder met mijn glaswerk. Ik word bezig. Ik vertelde je een beetje en dat is wel eens niks. Ik vind een beetje dan net zo interessant. Flauw, Wat je. een beetje wie is het dan? Nou, is het iets het weet je, Jet? Wat is dit? Dit is, ik ben je erop dat je denkt om te leren en dan lust het net. Nee. Ik zie je net van Jan Pieter Lulletje op een beetje weetjes voor die. Was ik weetjes voor die, ben ik onder het season, speciaal voor die. En dan... Oké, ik wil sad wezen. Ik wil wel verder met mijn glaswerk. Nee. Ja, Weet je wie het dan? weet je wie ze krijgen, ik hier het zijn. En dan vergeet het gewoon. Maar als we de livestream straks maar terug zien morgen. Of die straks net nog een keer season. Nee, Jawel. nee. Jawel, steeds. Nee. Ik ga lekker verder mijn bouwen ook eens. Nee, ik ga terug naar die stikje. Hup. Get in, hup. Bezig. Dan ben je gast, dan was bezig geweest. Hup, doe maar. Go. Bezig. Get bezig. Nee. Ik heb wel weer verder. Shit, ik ben tenminste nuttig bezig. Kijk. Wat is je lievelingseten? Mijn lievelingseten. Ik vind alles op zich, nou ja, alles lekker. Dat is ik weer net weer. Ik vind broodje carpaccio wel lekker. En heb je nog iets anders? Pizza. Wat logisch is. Iedereen vindt pizza lekker. Wat is je voor Betsy? Geen toegang. Verboden voor hier. Ga je mijn pizzazaak? Wat? Die hebben... Waarom een pizzazaak in Notre Dame? Nou, het is dus in Notre Dame. Claire, we hebben een pizzazaak. Claire. Ik wil die verboden voor mij, maar dat maakt niks uit. Sjen, wauw. Waar maak je nou die tours? Ja, dan hebben we hier een groot dak. Dan moeten we dat nether ding vinden. Oh, we zetten wel aardig hier 10. Dus wat ik hier doe, want hier wat een god in. Zo, hou. Poef. Oh ja, ik kan al wel die schilderij kapot maken. Oeps. Ik kan niks zien. Nou, dit is prachtig. Want als we even een mooie foto hebben van de Notre Dame. Dan hebben wij
Daar zit er een shit. Er zit er in midden een hele mooie tour. De god zit nog steeds in de pizzazaak. Ja, dan houden we dat lekker als pizzazaak. Dan moeten we even een mooie tour in de midden. Dus dan moeten we weer net een al te grote tour. Zo. Als mij weer helpt. Oh, wacht. Dan moeten we het even oren soort stien. Wacht even. Nee. Zo. Zit deze blokken. Dan is je even wat oors. De tour is even wat oors. Mooi viewke. Zo. Dan houden we dat dak stikken. Voor de erebetoon. Oh, daar is die stoombomen. Oh ja, daar is het. Wat die aardig heeg. Machine. Tada, machine. Wauw. Ik zei niet, help je me bouwen. Oh, we hebben weer een alarmpie. Het worden 160 uur om de kerk te bouwen en te versieren. En wij doen het even in uren. Ja. Mooi. Is nou wat weet je mooi dan? Mooi. Gelukkig. Ja, ik weet het nou wel. Oké, mooi, gelukkig. Help mij nou even maar die toer bouwen aan de andere kant. Goed zo, dank je. Machine. Wauw. Ik ben nou die toer. We zijn nou de mooie toer in midden op, maatje. Als we heel die binnenkant van die kerken door, dan ben we nog langer bezig. Dan moet je wel even lekker al liggen, nog even de toer. Even een mooie toer. Dan moeten we even dit even sa doen. En dan, oh, druk eerst naar beneden. Sa. Dan moeten we even een mooi blokje vinden. Saasje. Tada. Dan zit hier even wat oorsrutje. Tada. Want er zit zandhoer op. Oh, dus waarom is het kapot maken? Waarom is het kapot, Anne? Wie is het dan? Kom eens. Ja. Oh, hij is toortjes erin plaatst. Nee. Extra pizza. Ben in Frankrijk, net in Italië. Dit zit in Frankrijk. We kennen nog de vlierdwandels vast. Ja. Zullen we de vlierdwand? Zullen we de vlier van... nee, de hout van huis. Zullen we een mooie vlier van hout dan? Dat we een mooie houtziekie. Ik vind deze altijd wel mooi. Deze hout. Altijd de vlier nog even een mooi doosje. Zie je nou, hij al die toortjes ter plaats. Die mooie fakkels. Alleen dat maakt wel even... gevaarlijk. Ja, heel gevaarlijk. Oh, dat is al de vlier aan het wandje. Tadaa. Zullen we even een mooie foto dan van Notre Dame? Even een mooie foto. Even een mooie foto met Shin in Notre Dame. Die van u. En dan heeft u zijn versie. En van de zijkant hebben wij de mooie tour. Ja. Dus dat komt goed. We proberen zo goed mogelijk naar te maken. Zo goed mogelijk maar. Zullen we wel lekker naar het begin, hè? Van chill? Ja. Geef er weer lekker heen en nou is een mooi begin. Stikje. Oh, dit is een mooie tour. Maar Anna, wat voest je ervan? Nou, ik vond het heel leuk. Oh, dat voest leuk. Oh, dat was diepstek nog leuk. Wat vond deze man? Voest het echt leuk? Knik maar ja. Ja, oké, hij vond het echt leuk. Dan, Anna, bedank ik jij. Als er meer wil zien van deze livestream, even elke maand geven we om 4 uur, geven wij live. Was dan mooi dan even een berichtje sturen naar het Instagram van Chill. En dan kies maar dan. Abonneer op dit kanaal. En dan zie ik je de volgende livestream. Doei doei!